Hi, ik is Anisha, Jordan en Diaz. Dat is een voorstander. Wat is jouw naam? Wilson. Wilson, voorstander. En jullie, ons wil gewoon mijn glazen review eigenlijk. Ik heb die glazen bij Pip staan, zo ben ik kan niet wachten. Dat is jouw glas. Maar stel wat jij, Wilson. Hier is mijn glas. Jouw drink. Oh, mijn drink. Wat is het? No, draai boter dat ik kan zien voor je naam. Fruit. Yes, wij stellen gewoon, wij stellen. Dit is Wilson's bottel. Fruit. En die is mijn botteltje. So ik kan Wilson gaan gewoon fruit proberen. Maar je ijsblok is hij. Alsjeblieft. Oké, zeg, praat een beetje aan die mensen. Zeg maar dat je jou drinkt. Praat rustig. What are you drinking? Ja, zeg voor. I will drinking fruit. Wat het kan zijn? White one. Als je wat in je laat, dat is nog niet, dat is nog op je marktje. Of een ijsblok is zo. Also niet zo. Oké, ik kan wel zo gaan doen. Drank, open this cheers first. Cheers. Als gooi je al je glas boven, laat je zien je gooit voor jou. Oh. Jelle, zoals ik zei, dit is die nieuwe bruto fruit wat hij heet. Ik heb die pink en hij die. Wat je wijst voor jou, wat je na? Here is the white one. Yes, so ik heb wel zeggen dat het taste. Cheers, Chummy. Zie je, ik heb resten drink je snacks en glazen. Het is ons peperboom glazen, is mijn bro. Heel goed, broer, niks. Hoe probeer je? Fruit is like water. Is het? Mine is like water. Is water. Waarom ik voor niemand mijn producten snacks? Probeer. Hoeveel producten zo? Als je goed erin misschien af. Denk so. Is water this one. Die ding, hij moet niet zo maken, oké. Dat is dan suppose om white water te wezen, fruit. Kijk, is dat je nog niet maakt zo'n zo'n. Hoe maak je dat ik zie? Ik zie. Niemand drinkt gewoon weer zo zien. Is water. Je zeker wel zo. Je liegt, maar je liegt. Yeah, really, this is water. This one of me is water. Man. Gooi veel een beetje te goed zijn van, ik denk je maar je zal je ook. Gooi veel weer een, misschien is het onderste weten er. I don't think so. I think it's water, all of it. Je zeker wel zo. Is water die niet zo? Dat is zeker, maar is water die. Misschien is het gewoon van mij weer ijs ingooien. Je zeker wel zo. Je moet mij nog niet embarrassen voor de mensen, maar ik wil video post. Want misschien zit iemand ons raak. Gooi voor jou weer. Ja, gooi voor jou weer. Gooi je glas vol, Wilson. But I drink water. Het is nog steeds water. Is water die niet zo? Nee, maar Wilson, ik drink het zo niet. Okay. Man. Ik kan niet geloven, die nieuwe brood is anders dan jullie. Kijk, dit water. Dat drinkt zoals water. En die brood is anders goed. Maar dat smaakt lekker, die wat ik drink. Hij smaakt lekker, man. Hoe weet jij het smaakt? Hier nog zeggen brood is een beetje jong. Wat hier mag je drinken, Die pietje is zo rijp voor mij. Ja, oké, nog bij. Ik kies bij voor die mensen. Hi mensen. Oké, bij Wilson. Ga aan Wilson niet, hoe kom je man? Wie is zo? Dat het goed gaat. Nou, dat is goed. Blijf mooi Wilson. Hou je niet, hè? Nou, hoi, Chommy. Ik ga niet jou bruid.